Meer waar op een lemmer, zo zeggen ze het hier. En dat is ik echt van tapassing, want wat waaide het hut en wat wiende er buien. En dus koe er hier in de baai van Lemmer net zield worden. Maar geen hoed, want we hebben zelfs wel een scootjesjournaal. Maar hartstikke leuke gasten. Age Veldboom van het Jennewoudster Scootjemuseum is er. Hij het prachtige attributen mijn naam. Verder hebben uw eigen kok, Reitse Spanninga, in de studio zitten en hij heeft zijn petroliesteltje mijn naam en zal even lekker eten voor u sieren. En Jeroen Pietersma, de skipper van Drachten, zit er ik. En dat is weer een oud-leerling voor Reitse. Dat is ik weer heel toevallig, maar met zielen gaat het wat minder met hem. Hawaar, het gaat net terug goed, maar meesken ben er altijd. Ben jij nog scootjefans? Ja, het had ik wel wat die hudden wie vanzelfs op zijn is maar, want het jouwt wel prachtige beelden. Maar dat wat we zien woen, het wie er dus net. Age Veldboom, het is spietig, het koe wennen terug in wilst de baan er zo mooi in leidt. Ja, de baan leidt er wel in. De boppentonnen en de benedentonnen. Maar al die reerdentonsjes die het wedstrijdveld ouder zetten moeten, die lezen alle keer op lege wal. Die lezen erop een en dikke golven. Nee, het koe echt net. Werkelijk net. Het is echt viesten te gevaarlijk. Nou ja, nou wordt er morgen worden er 2 wedstrijden zield. Ik kan me voorstellen dat dat voor scootjeskippers en bemanning best wel dreig is. Ja, manier jel we al starten en dan als zo'n een wedstrijd van oren loeren. Maar dan ga je even pauze en dan ben je gelijk om 2 uur weer. Maar de wien zil wat afvlauwen, dus dan krijg je het net zo zwier als dat het juist weer. Nou ja, we moeten het afwachten of het inderdaad afvlauwt. We hopen het dat het wel een mooi stukje winst is. Maar goed, daar praten we dadelijk zo verder. Nou eerst even hoe die dag van Joet, de aanlossing en de teleurstelling bij de commissie. Het waar is op dit moment zo dat het in nog 4 tot 6 vanuit Lelystad was, de rent naar Zondag en we hebben dus besloten om net te zien. Ja, dat is echt zonde. Je wil natuurlijk eerst om het sportieve element. Want we willen op zich altijd wel lekker hier op de baai. Het rondbed, de skippersboy, de graag bij ze. Ja, voor u natuurlijk dat ik qua walinkomsten ben ik kwijt. Maar we moeten eerlijk wezen, ik het publiek. Dan trekt het natuurlijk niet aan. Geen uitstellen. Het kan gewoon niet. We lezen boeten, we krijgen al 6 en heel zaan op de meter meten. Nou, dan krijg je wedstrijd zielen. Dat is heel simpel. Maar het is voor ik zonde van je commissie dat ze net zielen kennen. Het is echt een eigen wedstrijd wel. Ja, dat, als je niet zielen kan, dan kan je niet zielen. En dan is gelukkig wel duidelijk dat het nou gebeurt en niet dat je op het water zit. Dat is nog spiediger. Morgen is maar zijn we goed terugkomen, inderdaad. Dat ben je belangrijkste dagen. Absoluut. Morgen is die day, morgen, ja. Maar die lang water voorbij, hè? Dat is uw streven wel, absoluut, ja. Zijn kans, hij hem net vaak hoor. We zijn er nou heel dichtbij, ja. Perry en ik al een keer geweest, maar we staan er nou heel gunstig voor. Ik zie je net zijn de wachter met de zielen. Alsjeblieft, doen we dat. Zielen, zei Elke Lok. Aan tafel Agen, die hebben we al even getroffen op het vaddek in de Huddewien. Reitse Spanninga en Jeroen Pietersma. Zielen.
Dat is wat we willen, Jeroen. Ja, nou ja, ik hield ik wel graag wel, maar je hoort even net. Nee. Nee, ik zou het nou echt net zitten, ja, maar dit waar. Het koe echt net. Nee, van geen kanten. Nee, als het al in de vakker al voorloopt, dan krijg je onder Ja. dus nee, Ja, dat maar net. want juster zei broer Gerhard van nou, het hier misschien nog wel. Ja, maar als je dan best alleenig en dan hoest alleenig, hoest ik net zo heel op een scherp van de snede en dan kerst ik misschien een knikje op een scoortje aan. Wees normaal gesproken de scoort nou moest hij moet de start goed weiter komen, dus ja, ik vind dat alle keer wel lastig. Ja, ik snap zo'n comité, snap ik volledig, want ik moet die verantwoording in dan. Ja. Nee. Nou, en Dirk Jan die wil zielen en Rijtsen wil dat vanzelfs ik. Want Rijtsen is een groot fan van de Jouwer. Ja, en het wordt steeds spannender, hè? Want ik bedoel, ze stelt me straks niks in daar, hè? Het ritme er uit, hè? Ja. En wie had nou aanst die stalen zenuwen? Waar kan daar het beste mee omgaan? Wie kan dat nog voor? Ja. Dus ja. Daar dus krijg ja. ik op trainen, hè? Nee, dus het komt er eigenlijk haast nou op. Hoor. Ja, het komt En erop. ja, als je even google je en je show even wat. We zijn nog nooit kampioen geweest. Nee, Nog nooit. nog Ja, nooit. nog nooit. Nog Nee, nooit. nog nooit. Nee. Nee. Hoeveel hier net Ruitsen? Nog nooit. Nog nooit. Jawel, maar de Santig hier SKS bestaan. Nog nooit. En, Nog nooit. Ja, maar jou er iets letter bij kan, toch? Nog ja, maar nooit. dus nog nooit. Maar Zolang we dus schreeuwen, nog nooit. Maar Maar zullen dan we wordt nog het even... nooit. Ja, zullen we eens even zien hoe spannend het is, Rijtsen? Want we hebben het Nee. klassement. Lang waar. 18 punten. De Jouwer 19,9 en Grauw 24,8. Jennewoord 27,8. Zo spannend is het. En zo akker hem normaal dan denk Nee. Nee. Denk je dat wel? Ja, ik denk wel. Ja? Ja. Akkerum heeft nog net echt een hele oude denk ik. Volgens mij heeft Akkerum nog net echt Tolof of Dus- Tretjes ziel. Dus de top 5. Dus ik denk dat Akkerum als die nou 3 wedstrijden goed bij de top 5 zit, dan doet hij daar weer een snits of 2 wedstrijden volledig met mij Ja. op snits. Maar Dus de Jouwer het denk ik wel de beste. de Jouwer heeft op dit moment de allerbeste papieren en ja, die zit er het mooist voor. Ja. Zo wat wezen. Ja. En hoe vlak aan de waarheid is. hoeke stalen zenuwen het hij, Dirk-Jan Reijngaard? Weten we dat? Ik heb geen flauw idee, maar volgens mij dus zou ik hem nou de hele tijd treffen en op een routeverzekering. Nou ja, hij is vrij relaxed en ja, dat gaat wel. Ja. Ik denk dat hem net deed of zo. Nee. Podium ziet al kleren op jou, hoor, of net? Ja. Ja, voor de zaak. Ja. Maar ja, maar Shannon, daar hebben we net een bedoeling maar nog, hè? Want Nee. dat is zoveel waarde worden. Als jij er zo'n punt voorsprong had op snitsjes een keer. Ja. Met Jerkstra. ja. En toen moest hij zo'n wezen en Ja. toen waren de raakste. Ja, Oh. en En ik weet net meer wat voor hier het weer. Nee. de blom en de champagne stond een kleer. Ja. Dat is schande. Oh, dat is werkelijk drama. Jeroen, wat moet ik even nog hè? Want het gaat bij jou nog net zo best. Het is net zo dat wij het van tevoren betaald Nee. hebben. Nee, dat klopt. Wij hebben de eerste weken, nou, dat gewoon dramatisch. Onze starten kwam net lekker uit. En dan, als dan in de achterlijn weer om moest komen, iedereen is het weer goed. Er is een scootje die net meer goed rent. Dus ja, voorheen waren wij nog wel goed in van achter naar voren skarrelen. Ja, ik weet net al die of wij binnen minder worden of de oren binnen beter worden. Maar ik zal beslissen is dat wij minder worden. Want wij binnen als team ben wij wel groeid. En we zitten nou één keer in de hoek weer de klappen vol. En ik ben echt wel blij mij heen. Ja? Maar de ziekest wel, denk ik, naar oorzaken. Ja, tuurlijk. We zijn wel ontziekje. Maar ik denk dat gewoon, we moeten net iets sceptisch zieken. Gewoon naar jezelf zien en met jezelf bezig in en daarin beter worden. Maar hoe was dat? Nou, wij praten iedere morgen een dag na de wedstrijd praten wij altijd de wedstrijd even terug. En nou, dan hoeven ik net elkaar te sparren daarin. We praten, we zeggen wat wij denken. En ik neem daar wel de leiding in natuurlijk. En nou ja, en daarmee elkaar ik beter zin te krijgen. En we hebben, ja, wat ik wel straks wil is, mij in worden. Ja, soorten bij mental coach wil ik wel eens in de weer, want ik ben wel benieuwd wat samen kan bewerkstelligen. Maar wat was mijn mental coach berikken? Of wat denk je dat die tajekje kan? Ik denk dat het gesprek met de bemanning als groep, dat die dat beter kan krijgen. Ja, want ik ben, ik heb zo best wel eens kwart door de bocht Wie geweest. is dat voor? Riens Brunsma. Oké. Wat is Nou dat voor ja. man? Maar dat denk je dat die kan misschien... Ja, die kennen persoon op een bepaalde manier weet hij die te bewerken. En dan krijgt hij dat iets naar voren.
Wat ik misschien helemaal niet zocht. Nee. Ja, voor mij ben het ook een leuke jongens, hè? Ja, Hartstikke best. dit hielden we 40 jaar net toch dagen, dat er praatsessies en mental coaches bij het scootjeszilm weer. Nee, maar natuurlijk werden er toen ik wil praten en had er een keer een missedij weer, denkt erom, dan werden er ik wel even... Ja, maar dan winnen misschien de verhoudingen wel wat hier gezet. Ja, dan weer echt, de skipper, dat weer vroeger echt een autoriteit. Dus ik net zeggen dat Jeroen dat net is, maar het is nou eigenlijk meer een team gebeuren. Ja, dus een skipper heeft toch een andere rol nou als 40 jaar. Ja, maar sowieso had die rol heel los. Want 40 jaar als je skipper wist, nou kleren pakt het scootje, de eerst duger opzetten in grauw en de eerst een rondje ziel. En hoe je dat op snitje is dien en het scootje gaat wel aan de wal en het is klaar. En nou, er komt zoveel meer pensioen. Nou, de pers is volle meer aanwezig. Er moest er ik wezen. Er moest wezen voor de bemanning. En vooral je moet catering geregeld worden. Er moet een volle skip geregeld worden. Dus voor slime manager? In principe ben je gewoon een compleet manager. Ja. Naast mijn eigen gewone taak. Maar een goede manager delegeert. Sowieso. Ja, nou dat gaat hartstikke best. Ja, want ik ken volledig helemaal niks. Maar in manager ken ik wel. Dan kiest volledig helemaal niks. Nee. Nou, daar wil ik echt helemaal niks van. Maar wat Age, ik zei het, van de hiërarchische verhoudingen binnen Sint-Wurdig Oors. Hoe ben je daar als skipper dan mee om? Nou, je moet er wel op een bepaalde manier krijgen in die gesprekken met de bemanning. Als je op een gegeven moment dan stikker ik wel boven. Ja, want dan moet ik een keer uitwijzen met het gouden hoer. Ja. En dan er zal heb ik toch altijd iedereen voor. besluiten nemen, Matte? Nou, dat ook sowieso zelf. En wat wij willen hebben als drachten is, ik wil wel met de jongens waar een hoop kunde in zit. Ik praat wel een soort met hun. En op het eindbesluit ben ik gewoon degene die er de touw vertrouw hakt. En nou, iedereen die heeft zijn eigen taak. Iedereen is verantwoordelijk voor zijn eigen taak. En dat verwacht ik van die jongen. Maar in geheel ben ik de verantwoordelijke man. Het overkoepelend orgaan ben ik als het ware. Ja. En daarin neem ik die verantwoording. Maar iedereen in dat bedrijf, wat wij drachters Gucci nou noemen, heeft zijn eigen taak. En daar is die verantwoordelijk voor. Ja. En ik ben uiteindelijk de eindverantwoordelijke om het heegste eindresultaat eruit te halen. Heeft ik seks slaan West? Seks slaan? Kwark seks slaan? Seks slaan vind ik een klote speeltje. Nee. Oké. Nee, heb je zo'n die. Die zoon. Ja. Nou, we hebben van de Middenweg West, dus we zullen geven. Nou, het is net een hele moeilijk spul. Het is de bedoeling nou gaat dat in. En de eerste het beste, iedereen is zo de meter die je direct zo. Ja, een tactisch spul. Ja, alsje. Oh, nee, maakt hij nou. Applaus. Handdruk. En daar is het lang hoor. Oh, wat gebeurt hier? Wat gebeurt hier? Oh! 1, 2, 3. Oh! Hey! Kom op. Eva. Oh, bijna. Oh! Applaus. Kom op. Ja, oh, ja. Applaus. En de andere zet naar de roosleukje. Hij is tactisch, hè? Lekker makkelijk van Prost, zet de man in. Oh, was te zeggen, chef. 1 miljoen. Oh, ja. Oh, dat is een lekker pure liefde. Nou, die zonder nog maar. Nee hoor. Ja, dit is kampioen. Nou, Sugarzon, wat is dit een feest. Ik vind wel wat skieterig dat ze net even mij die is, Jeroen. Ja, maar ja, de jeugd heeft de toekomst. Dus die moest ik naar zoon voren. het, Die zoon die het hartstikke best niet. Nee, totaal geen spanning of zo. Hij gaat als een echte kerel daarin. Het wie het meerwaardeprogramma mij duidelijk wijzen. Oors hier wel scootjes zield worden. Maar is het dan leuk dat zulks nog georganiseerd wordt? Ja, ach, het is wel leuk. Ja, het is leuk. Het is leuk vermaak. Maar ik vind zulks met ze dan meer voor band van bemanningen en sites organiseren. Ja. Dat vind ik. Maar boeten dat om. Ik vind het heel leuk, ja.
Maar ik vind voor mij van bemanning is het wel leuk als er een keer iets alternatiefs organiseert daarvoor. Ja. Dus wij van mij is wel, het gaat wel weer goed met huis. Maar voor die band is het wel leuk als er wat oors is. Ja, intussen speelt het je het jagen door de maar rijdt ze de buien. Nou ja, het is goed allast. Hoop je dat het morgen wel teruggaat? Ja. 4, 5. Ja, gaat erop. Ja, gaat erop. Ja. Het gaat sowieso terug. Maar het wordt wel een leuke wedstrijd, hè? Want volgens mij ook zo'n beetje de Wien hebben we ook neust. Volgens mij is het eerst 4, 6 en daarna kijk er wat in naar 4, 5. Dus de Maas heeft een wedstrijd met Hudde Wien. Ja. En metjes begint hij al een beetje naar de midwater neigen. Dus verschillende koelen, verschillende... Dat zou kennen, dat hij in de verschillende wienrichtingen leidt. Ik hem zou verlezen, nou de baan. Maar ja, ik dacht dat ik ook gewoon Westblum, maar... Ja, maar het leuke zit er me nou wel in dat de trim wordt nou wel belangrijk. Ja. Nou, Jeroen, ben je net bang voor die golven? Want ik ben bang, die dikke golven, dat die steenbloeien. Ik ben net bang. Nee, net bang, maar net bang, hè? Het wildwetter dat het nou is, je op Wienkesto reven. Ja. Maar op die baren, dan komt het wetter en dan zwaait het roerbok. Ik heb Pieter Brouwer vorig jaar een keer mij in de proloog op Staveren en toen stond er dikke wegen. En die hebben bepaalde tips voor Jeroen. Hij zei de kerst dat ik oors doen, Jeroen. Want hij probeert altijd te sturen als op een vlakke maar. Maar hij zei de kerst dat oors doen. Iets maar dat wist ik net hoe. Ja, nee, dat zei hij net. Okay. Nee, ik weet het zeker. Morgen wordt de dag van Jeroen Pietersma. Want hij weet mij de wegen om te gaan hier op Iselmaar. Maar intussen zullen wij even naar de quiz. Dus moeten we de lemmer maar in op zoek naar een kandidaat voor de lijst. Goeie. Simon. Wiebe. Ams. Dat was het on. 3 vragen, een knoop en een voorspelling. Wat lukken. En dit is de laatste, dus wij verwachten een knaller. Dus die is binnen. Ja, even een biertje drinken. Ja. Het is goed zien is oude last, jullie moesten wat. Hè? Ja, maar wist een echte lemster? Ja, ze zien ze van net. Ik kom van oorsprong van Makken, maar ja, ik ben hier al bijna 20 jaar, dus ja, dan moet er wat van lengte wezen. Nee. Dan nemen ze poepen je nooit echt, hè? Nee. Maar spietig hè, dat het net er ook iets. Ja, zonde. Wees er klaar voor? Ja, best. Mooi. Vraag hier. Albert Visser is voor het tweede jaar skipper op het scootje van de Lemmer. Hokkerskipper die het nou op een oorscootje zielt, wie is zijn vakhonger? Johannes Meter. En hij doet het goed. Hij doet het goed op Langwaar, hè? Ja. Komt-ie? Vraag 2. Op een Lemmer wordt 2 dagen zield. De ene dag wordt georganiseerd door de Lemstercommissie. Hokkerstad organiseert de orenwedstrijd. Lauwert. De burgemeester wie die hoort ik nog van Lauwert, dus ja dan. Hij giet als een speer, Wiebe. En nou de laatste. Hokkerhout retrietkampioen had een paken die het kampioen waard. Maar de Lemmer. Oh, de beer van Lemmer natuurlijk, Rintje. Deze katers, 3 vragen goed. Maar wie hebben de meesten keer volslaan de mist in? Mooi. De knoop. Hoe goed best met knopen? Ja, ik zit op de reddingboot van Lemmer. Dus dan moet je wel knopen kennen, maar het is net mijn... Nee. Oké, wat moet hij doen? Dat je de Spaanse paalsteek. Maar die kist wel moet maar de gewone paal steken, dat is zo Spaans. Dan hebben ze de buitenkant van die knoop, van deze lussen, hebben ze naar binnen toe. Als deze vast, en dan lukt ze mooi. Hey. Jongen, het is ik wil een finale knoopje, hè. Geen niet moeilijk. Moet gewoon, hè? Ja, kom op. Allee, Eerst bijna. Zet hem op, Wiebe. Hoe lang heeft hij nog? Hoe lang heeft hij nog? Goed. 10 en lang niet op. Nog 15 minuten. Alles gewonnen. Nou, Wiebe, dat is nou spieter. Nou, maar niet welke? op. Ik vind het in ieder geval een punt weer. Nou, Wiebe, dat betekent als op jouw puntkomst. En nou moest ik nog voorspellen. Voor de wedstrijd Montemiddi. Waar wint er Montemiddi hier op Lemmer? Ja, dat kunnen we hier wijzen natuurlijk. Albert Visser, maar de Lemmer. Hey!
Ja, dan maak het er vriend mij op Lemmer zelfs die voorspelling. Nou ja, hoe dat uitpakt, dat weten we morgen. En datzelfde geldt voor Jelle Franke. Want Ebel stiet nog heel tijd boppen on. Maar we missen 2 voorspellingen nou. Die komen morgen, maar ik hoop je echt uit. Intussen hebben wij Rijtse aan tafel zitten met Bree en spek en een mooi green pantje. Wat is toch mijn naam? Ik heb een oud Pieter Olje stelt zich van mij mee. Ja, het hier uit het Scootjemuseum van Aangekomen. Ja, het hier kent. Dit ding zet er dan op, dan door dat spek. Dan snijdt hij blokjes en eigenlijk moest zo vet mogelijk spek hebben. En dat moet heel zuntjes moest dat uitbakken. Ja. En dan krijg je dit. Dat nemen we. Maar ken je net on dan? Nee, maar hij hoeft net on. Ik heb mijn mind om, ik denk voor de show. Hè? Voor de show? Ik dacht, we kunnen even lekker eten eruit, hè? Ja, misschien dat hekkelt niet. Want ik denk, dat was net op wacht, want dat duurt een uur. En dan bakt het heel langzaam uurtje en dan doe ik dat op een breed. Die breed die heb ik van een goede bakker hier uit Lemmerwaai en ik op een jouwe trouwens. Zo. En dan nemen ze dit, gruwen. Gruwen? Ja. Gruwen. En dit is echt een skippersmeal. Oh nee. Ja, heerlijk. Waarom is dit een echt skippersmeal? Nou, het is dreig. Ja? Maar de skippers dregen meal, hè? Nee, ik ben vegetarisch. Oh, dat is ik zo. Ja. Dat hier ik weer te kennen. Nou, ik heb toch van mij een stuk breed. Ja, mij maar een stukje breed, dat vind ik wel lekker breed. En Jeroen, dan krijg je dat niet van mij dan. Ja, beetje mooi. Ja, iets maar lekker op. Maar het is, dit spek is, ja, het is echt een traditioneel meal, zeg maar. Maar om die spekjes uit te bakken. Maar eigenlijk wat ik wel even zeggen, en dat vind ik wel leuk, ik zet deze op een groeien, want dan is die constant in beeld. Hoe die Jeroen? Lekker? Oh, ben ik nog. Ja, dit is echt van meesten maar de knik in de score, hè? Maar Hij wil een wasje. spanning ga ik kijken. De moeilijk vol. Ja. Nou, in ieder geval, nou sneun, maar de opening van de IFKS hebben we een wedstrijd, het beste spek van Friesland. Ah. En we hebben 4 finalisten en dat wordt georganiseerd door Friesland Culinair. Dat vind ik op zich heel erg leuk. Ik ben wedstrijdleider, maar het is echt heel mooi dat het ambacht van het mindset. Want waar voldoet goed spek aan? Waar moet dat aan voldaan? Nou, het moet in ieder geval stevig wezen. Het moet net als een zo'n stuk spek heeft, maar het net boeren kent, maar droog wezen. Het moet riep wezen. Als het zwoordjust, als het in zijn totaaltjust, het ramt aan, zit altijd de tepelranen. Nou, heel soort mensen dit dat er nog onder zitten. Maar dat wat voor ranen? De tepelranen, want het is een buk. Ja. Ja, dus hier zitten de tepeltjes, hè? Ja. Dus bij het barretje. Ah, en dan heeft je, dat is heel belangrijk, zielig, als die ribben hebt van de buk, als die ribben dan uitsnijdt, die ribben die moeten dus vakkundig netjes uitsnijden wezen, dan mag je net gapje ertussen niet, maar zonder dus alle keer riek en zoutresten bij inkomen. Dat komt echt heel correct. Ja. En we hebben 4 slachters vonden die dat op deze manier echt presenteren ambachtelijk. En ik moet zeggen, hier lijkt net een winnend stukje spek, want dat heb ik heel goed opburgen. Want dat is goud. Ja, voor sneun hebben we de finale. Ja, ja. Nou, Dus, dat is al. inhielpen. Dat is in Hielpen bij de IFKS-stillerij. Maar wat is nou een goed skippersmeal? Laat me eens bij Jeroen beginnen. Wat is een goed skippersmeal eigenlijk? Nou, ik vind een lekkere stevige pat. Dat vind ik altijd wel lekker. Zo, nou, het is simmer, hè. Zo is het net zeggen. Maar een stampot vinden wij lekker. Aan boord. En grauwjetten en dat soort dingen. Met spek en van alles erbij. Dat vinden we altijd lekker. Ja, maar je moet 14 dagen lang, alle dagen weer, die hele bemanning voeden. Hoe doe je dat? Dan zal je catering? Ja, we hebben een catering uit Weidem en die doet hartstikke best. Die heeft gehaktballen zoals bowlingballen en schnitzels als deurmatten. Dus dat is hartstikke best. Oké, allemaal soorten is. Ja, precies. En dan eet hij hem tussen de midden? Ja, tussen de midden. Ja, wat al Maar een boeren. goede volle maag. Nou, vol met en kleren. Oh, dan krijg je toch zin om een dip, even een dutje. Ja, maar daar hebben we dan nog tiert voor. Hè? Even een kwartier, even een knipperke ja, en dan volgas. Nee, ik net. Nee, daar kun je net om beginnen toch? Ik het hier voor. Dat, nee. Maar spek is dus echt skippersmeal. Er zit vet in, hè. Vet jouw smaak. Ja. Dat is sowieso al. Ik bedoel, ik kan er ook discussiëren en zeggen van het is min, maar ik bedoel,
het is pas slecht als je echt oerlijk te volle van neemt. Dat is wel zo, hè? Zij is het. Dan ben je net eco. Wat ze vroeger, moest ik weten, een skippersmiel. Ze moesten laden en lossen en met de kroren bij de plank op. En wat die skippers om werk verzetten. Als je weet, een skip, je doet 30 ton, 40 ton. En dan de skipper met zijn maat, met de kroren. Maar de haan erin. Met de haan en met de haan weer lossen. Ja. Dus dat die man weer Pastro, van ijzer en stiel. En die hier nog dit pand zal in de nek genoeg. Nee, dat denk ik niet. Nee. Mijn pa we hebben die vroeger ik wel zo'n pruttelpadje. Ja. En zie ik altijd wat in te pruttelen. Nou, stoofpaarden of zo. En paken die koel buffelen. Oh, lekker. Dat hier dan van vroeger. Ja. Nou, als we het dan toch op pakers en beppers en historie hebben, dan komen we bij de attributen van Agen. Want Agen, daar heeft van alles mijn naam. Ja, dus zij krijgen het Scootmuseum van Agen, maar dat is natuurlijk... Het is een hele club vrijwilligers die dat bij z'n allen draaien. Ja, dat is... Hest weer even goed zijn. Maar niet skipper. Ja, dat is maar niet een Maar ik bedoel, een vioolblok, daar hebben we het van de week hoor. De zwartsblokken, zwarttalies en langs de mes, de kraallijnen, de dirk. En die rennen altijd door een vioolblok. En die had onder dus een lietse skief, een bop en een grote skief. En die twee, die rijden elkaar daarmee net. En het is zo'n mooie vorm, een viool. Nou, helemaal boppen in de mest. Daar hing het, de kraalingen, de piekenval en dit is de Wannepoort. En Sint-Wurg, Jeroen, is dat heel mooi, maar roeste staal en een scharnierpuntje. Maar dit is een Wannepoort en die is nog echt... Die ben dan ik lichter? Die van nou? Ja, dat denk ik wel ook. Dit zoals je dan, ik denk dat ik alles op mijn hoofd gooi, dan is het weer zien van die. Ja, elke kilo die op 14 meter hichte zit. Die draaien. Ja, en een keer meer. Kwadratisch bijna. Ja, op dat schip hing het. En dan weegt zijn... Ja, dat is onvoeg wat dat neemt. Nou, ik kocht een heel oud schip. Dat is ik al jaren alleen, begin 80er jaren. En toen hong het vooronder een oud koehoorn. En ik wist net wat het weer. Maar later, er zit nulden in. En er zit in het uiervet. Koolvet. Ja. En die nulden... Ja, daar kerst het zeil maar. Net zielen. Een zeilen. Zeilen? Ja, dat komt van de jouw. Dat komt van de jouw. Maar uit de jouw, hè? Ja, de jouw. Rijdt ze begint te zeilen, maar we gaan een zeilmaker. Ja. En de zeilmaker, hier dus zo'n wandje. En die nulde, altijd dat dikke zeildoek. En dan prikte die nooit in de hand. Wat prachtig materiaal. Ja. Maar Jeroen, daar heeft toch ook nog 0 en 3 voor? Nee, ik heb het net meer. Maar ik zoek wel zo'n handleer, die kan nog steeds naar je krijgen. En dat liep me wel echt hartstikke leuk. Want zo in mijn werk moet ik zelf wel een soort leren bankstellen en zo. Ja, dat is dat. Dan ik ben de voor. Maar dat dienen ze vroeger... Ja, zelf. Als zo'n skipper, wat ik van de week al zei, het zeil uit de lieken. Nou, en dan moest dat vermakken worden. Nou, je kent het voor alle liepjes in een zeil maken. Komt het spreekwoord uit de lieken dergelijk waar? Ja, dat is net zo van de week rijdt ze. Oh, nee. Als het zeil uit de lieken is, dan ben je goed kapot en dan is dit uit elkaar gesport. Ja. Nou, een wroelbongel. En dat vind ik zo mooi hoe men dat zelf knoopte. Maar Sint-Wurg, wij hadden alleen maar, grote skippieballen en plastic stootwillen. Maar dit is een wrielbongel. En een bongel... Dit is dat ze jet iets hier. Ja. Of die kurkensek. Die kurkensek, kwarkensek. Mooi, ja, dat roept ik naar Brune Tar. En ik hier dus zijn, aan elk materiaal kleeft een verhaal. Ja. En dat is mij alles. Als je weet dat zeil, wat dat het op het donder kregen, hoe het waaide. En dan hing het de boppen in het Scootmuseum. Een vlaggen. En dat is de rouwvlagen. En dan in de vloot weten we Lodewijk en Johannes die varen met de zwarte wimpel. Omdat Hitler stonden is. Hardenheid. Ja, en dat is eigenlijk nog maar even lien. En destijds weet ik gebroekelijk dat als er een stoon weer in de familie, dan werden er mij de zwarte rouwvlaggen achter op het schip varen. Ja. En de kerstjen, hoe die uit elkaar wapperen is. En de wien die had misschien wel een jelje lang de trin en het vertriet mijn naam en die had de vlaggen kapot wapperen. Daarmee die hingen de takken zeker dan ook. Ja, de treurwilg. Maar ze binden ik toch christelijke skippers dat daar een kruis, een lizend kruis op weer. Ja. Dat is verschil. Wat mooi dat zij dan die traditie in ere houden en maar die vlaggen. Ja, maar wij werd eigenlijk omgekeerd is dat elk
materiaal draagt een verhaal. Ja. En dat proberen we in het museum ook uit te dragen. Ja, mooi hè? Fantastisch, ja, prachtig. Mooi. Heb je al eens in het museum weg? Ja, verschillende keren. Ja, Ja. bliksem. Ik vind het gewoon, bij de bemanning ben ik er al eens geweest en ik wil er wel vaker heen. Want ik vind het wel belangrijk dat uw mensen aan boord ik de historie achter het scootjesiel kennen. Want daardoor krijg ik betrokkenheid en belevenis met het scootje. Ja, dan beleef je het volle meer. Ja, zeker. Feest. Ja. Nou, ik Heb hoop... hier nog één ding? Of heel wat. Ja. Oh, Dat is- Agen die gaat al... Heel kwad, ja? Heel kwad. Dit vond ik zo mooi. Oh. Kerst ook dit, Jeroen? Is dat net voor de vlaggenstok achterop het roer? Nee. Die stond op het helmhout. En daar stond een lange stok in. En er stond de skippersvrouw boven op een vracht. Had ze een deklast hier. Ja. Turf is een deklast, of heer, of strieën. Ze zo'n en grind, lei onderin skip. Ja. Maar hij een grote bult kan je er net doorheen zien. En deze stond dus op het helmhout. En daar stond de stok in. En dan kon je de skippersvrouw tenminste die foto's hebben. En dan zit de skipper zelf in de opdrukker erachter. Fantastisch. Geweldig. Mooi. Elk materiaal had zijn verhaal. En we hebben een paar prachtige verhalen gehad. En een paar hartstikke mooie gasten. Ik hoop je morgen dat zo die wegen hek is. Dankjewel. Jeroen, Ja. zet hem op. Ik heb nou roggebreed van zij Rijsland. is. Ja. Het wordt morgen 18 graden. En Best. windkrachtjouwer afwief. En die komt uit het westen. En dan ben wij er vanzelfs ik weer. Graag ontmoeten. Doeg.